kamerot. Vannacht hebben we hem geraakt. Truc uit van strot. Klik onder als vuil het gekraak. Van burgers en tuintjes, chips en de muutjes. Een oven plekt onder mijn schoen. Ram van de kaart, geen bunker bespaard. Laten we dit morgen even doen. We gaan door, alsof we nooit weg zijn geweest. Even ook, heb ik me geen tijd vergist. Nog 3 uur gesloten kon de loeken weer op. Zie ik dat ik niks heb gemist. En dan joh, zien we terug, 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 terug. Van nooit weg geweest. Wow, oh, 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 oh. Ja, ba-da-da, ba-ba-da. Wow, oh, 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 oh. Ja, ba-da-da, ba-ba-da. Hey kamerot, huurt het altijd een tegon. Ik bijt me geen rot. Hey, onder het licht van de mond. De puzzels en knetters, pimpjes en